Gaat goed, hè? Kijk hem krikken, die jongen. Stefan, maar 1 keer met duimpje omhoog. Stefan. En nou in deze kant kijken. Ja. Voor YouTube. Die jongen die zit best vast, joh. Zie hem krek. Wel even je best doen, hè? Wat doen we best? Oh. Hij is zo lang van de grond af, hoor, Stefan. Ik weet niet waar je staat te krikken, hoor, maar... Hij moet verder. Verder? Die plaat die moet eronder komen. Ja, dan krijg je een kleintje toch, en dan zet die daar weer voor. Als iets bloed, hè, dan krijg je dat. Och, die Stefan toch. Ja, dat is toch wel afgegeven. Ja, geef die bal maar weer de schuld. Ja, dat is al niet helemaal opgegeven. Zegt die vriendin toch ook, als je niet meer op gaan, moet je vanaf blijven? Ik ga hem direct gaan. Nee, is dat schruis. Ook weer. Nee? Ik wel verwacht. Ja, ik vind het wel mooi gezegd. Ja. Kijk, die jongens even krikken. Ja, als ik een 60.000 en nu laat jij wel eten. Vanavond op YouTube, jongen. Ja. Ja, dat is goed. Deze foto's stuur ik de hele zaak wel even nog rond. Ja, morgen hangen er allemaal van die... Ja, Posters. je bent naar binnen. Hij ontzettend een beetje, dus moet wat onder zo. Ja, dan denk ik toch... Ja, die deur die gaat dadelijk niet meer los. Helemaal de plaatje. Ah, zo is goed, joh. Nee, jongen. Jawel, man.